ben Sybrand Boy en verbonden ook aan het Van der Valk concern in een wat aparte tak van sport eigenlijk van hun. En ook letterlijk sport, namelijk de bedrijfsevenementen met een avontuurlijke inslag. Veel teambuilding natuurlijk, maar ook gemotoriseerde sporten hebben we hier natuurlijk onder professionele begeleiding. We organiseren zelf ook onze zogenaamde special events. En de mooiste daarvan is de Mud & Water Challenge, waarbij we afgelopen maand 1000 man over de vloer, of eigenlijk over de modder hier hadden, in een speciale mudrun. Kijk op evm19.nl. Ja, Maur, ik blijf natuurlijk een beetje trekken. Het EVM 19 Resort is ook het hoofdkwartier van de Offshore Rip Events. Vanuit hieruit vertrekken we eigenlijk met onze boot door heel Europa. We doen veel evenementen op Ibiza, Mallorca en natuurlijk ook veel in Nederland. Jongens, mooiste avonturen hier. Ik moet even door, op naar het volgende. Is dat geregeld? Hij zit er wederom in. Ja? Ondertussen in de nieuwe hoteltoren is men druk bezig. En zien we tussen alle harde werkers ineens Dakar-legende Gert-Jan Schoones. Okay. Hallo. Ja, wij proberen hier in dit gebouw de complete elektro-installatie, de koeltechniek, de keukens. Dat behoort een beetje tot onze verantwoording. Dus samen met Gert-Jan van der Valk maken we het ontwerp en we zorgen dat het hier daar de lampjes gaat branden, de tv's doen en de databekabeling zit erin. Dus op zich een hele mooie klus voor ons en een mooi project. En dan het Vitaliteitshotel. Hoe staat het ermee? Nadat we open zijn in de toren, gaan we hier starten met de inrichting van het Vitaliteitshotel. Dat wil zeggen dat de entree eigenlijk gelijk blijft aan wat het nu is. En daarnaast hebben we ook een etage zeg maar, van het hotel wat Valk Vitaal wordt. Herman en Jacqueline pakken dat samen op. Dat wordt eigenlijk een soort zorgafdeling waarin mensen die uit het ziekenhuis komen of die een mantelzorger missen of in elk geval verpleging nodig hebben, hier voor een korte of een langere tijd kunnen verblijven. Het Vitaliteitshotel is voor iedereen, zowel voor mensen binnen als voor mensen buiten de regio. En het gaat erom dat mensen gezond worden, zijn of blijven. Zij pakken eigenlijk één afdeling, dus één etage, waarin vooralsnog gepland staat 12 kamers met één verpleegkamer waarin gewoon 24/7 verpleging aanwezig is voor de gasten die op die etage verblijven. Het kan ook zo zijn dat mensen na hun operatie, te goed voor het ziekenhuis, te slecht voor thuis, in het Vitaliteitshotel aan kunnen sterken. Er zullen al wat praktijken in de loop van oktober, november actief gaan worden, maar dat het echt helemaal klaar is, nou dat gaat wel, ik denk wel 2016 worden. Ja, is goed. En iedere dag tot 's avonds laat zit Tom van der Valk in Hotel Tiel op kantoor hard te werken. Maar waaraan? Iets geheims? In de volgende aflevering gaan we het uitzoeken.